Welcome, tweeling, and this is de derde week van januari. Week begins van 17 tot en met 23. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. Okay, tweeling, this is an unconventional lezing dat je gaat krijgen. Waarom? Is dat jullie tweeling dat gelooft niet in de unseen world. Geest, master of illusion, je komt nou achter. Nou, als je kijkt, sommige van jullie tweeling was manipuleerd by an illusionary person. Nou, heleboel van jullie komen achter dat een young crave man use master manipulatie om mensen dingen te krijgen. Het tower moment is hier voor deze crave man en zijn kennis en zijn netwerk, omdat mensen nou hebben doorgeprikt en recognize wat deze crave man heeft gedaan tegen een young scorpion. Oké? Haat en jealousy van deze crave man towards the scorpion, en deze crave man use illusion to manipulate a situatie. Het komt tot een eind. Sorry. Oké. Dames en heren. Daar is the mundane world. Dat is the world dat jij kan mij aanraken, voelen, kijken mijn ogen. Maar daar is een flip side. Oké? Met alles, dames en heren. Er is goed en er is slecht. Er is wit en er is donker. Oké? Dus, als wij willen zoiets als, ja, weet je, daar is niks en zo, is niet waar. Niet waar. Niet waar, niet waar, niet waar, niet waar. Oké? Het is niet waar. En een heleboel van jullie gaat even achterkomen hoe je bent terechtgekomen in some sort of a network connection, of hoe je bent in relatie met iemand en eerlijk met iemand aangenomen is door manipulatie. Oké? En mensen die doen deze dingen, je zal niet weten wat mensen doet achter de schermen. En wat gebeurt is dat sommige van jullie gaat achterkomen wat een crave vrouw heeft gedaan. Nou, luister goed, dames en heren, omdat dingen wat jullie niet weten, je moet nou alert en attent. Maakmannen. Deze maakman. Manipuleer, gebruik manipulatie. Okay, deze markman work with the unseen world. Okay, the voodoo doctor, the whatever. Deze is die work met the unseen world. Dus deze markman work met the bush doctor. Okay, and deze crave work with the illusionaries. Okay, deze crave is meer van de upper class echelon that work with illusionary. Okay? Dus there's many, it heet zwarte magie. Dus this is the energy van zwarte magie. This is the energy van illuminate, the master of the underworld. Okay? Dus deze crave gaat niet naar de bush doctor. Deze crave gaat naar de master van de underworld. Dames en heren, word wakker. Okay? Wij zijn hier op de aarde, maar er is meerdere dimensie en meerdere dingen dat hebben achter de schermen. Dingen dat je kan niet je vinger opzetten, dingen dat je kan niet zien, dingen dat je kan niet raken. Ze kan je zien en aanraken. Oké? Word wakker. Nou, we gaan even over deze young viscrave of scorpion. Jullie tweelingman hebben ontmoet een viscrave of een scorpion heel lang geleden.
Deze vrouw is in je leven gekomen en een kind met jou gekweekt. Nou, de kind is niet van jou. Ga even een DNA-test gaan doen. De kind is voor een maakman. De maakman is de groot illusionary and work with bush doctors, zwarte magie, whatever you noem it, oké? Daar het is, dames en heren. Jullie tweelingman wordt gecontroleerd door magic spell, witch spell, love spell. Dames en heren, word wakker Nederlandse, word wakker. Nederlandse, je bent nu toch ontwekend dat je bent niet van op de hoogte over deze dingen. Jullie Nederlandse is zoiets als ik kan het niet zien en aanraken, dan voor mij, ja, ik moet het zien en aanraken. Niet alles kan je zien en aanraken, oké? En daarom, sommige van jullie worden gepakt door deze illusionary, omdat het is wat European use, the witches, Romanian witches, European use the illusionary. Maar Afrikanen, South American, North American, die use de zwarte magie. Niet altijd, oké? Er is verschillende vorm. Nou, heel veel van jullie gaat op vakantie, komt terug en helemaal verliefd geraakt en de rest van het, oké? Het is niet echt, dames en heren, het is manipuleren, oké? Heleboel van jullie, en niet altijd, soms, niet altijd, maar dit is voor een tweelingman. Een oude kreefvrouw en haar ramman is connected to some criminal organisatie. Deze mensen, deze ramman en zijn vrouw, was in financial problem en verbruik jullie tweeling en een steenbok om je data en informatie te verkopen aan buitenlanders. En heeft een jong buitenlanders, jong kreefvrouw in je leven gebracht. Nou, die gebruikt manipulatie van witchcraft. Zie, deze ramman en Leo, ja, is connected met die hele unseen world. En dat is wat ze gebruiken om mensen te controleren. Je hebt kinderen met de person en een heleboel dingen en problems en zo. En dat is wat is hier gebeurd. Dat jullie tweeling was gemanipuleerd door een young crave person. Deze maakman is de illusionaries. Deze maakman is degene dat use witchcraft to control jullie tweelingman om een kind te kweken. De kind is niet van jou. De kind is van illusionary. Oké, dus wat ze doet, ze kan in je lichaam gaan, 's nachts, als je ziet deze twee. En daarom ik zeg tegen jullie, stop slapen blauwt. Omdat mensen van de unseen world, de geest, whoever wat je noemt, kijk over jou en have sex. Als je recognize deze man, a premature is buiten, oké? Dus ga even kijken, tweelingman, dat is in een relatie met een young crave. De kind is niet van jou. Deze illusionary, witchcraft, witch doctor, Afrikaner, whatever, have some sort of a negative forces dat gaat in je lichaam, doet zoiets als if die baby is van jou. Ga eens even kijken, DNA, de baby is niet van jou. Oké? Als je wil echt lezen, kom bij mij, de baby is niet van jou. Dus jullie tweelingman recognize dat deze oude crave en haar man, de ram, had deze jonge crave vanuit het buitenland in je leven gezet. Zodra deze crave kunnen in Nederland komen en zit jullie op te lichten heleboel geld, 9 van Pentacles. En gebruik de naam van een scorpion kind om bij een heleboel. Nou, de scorpion kind is de kind van deze stiermakel steenbok. Deze stiermakel steenbok is een kennis van deze man en jou in het verleden. Deze vrouw heeft deze man weggelopen van deze man, omdat deze vrouw recognize dat deze man niet dat hij liegt en bedriegen. Hij was in the world van witchcraft en negative energy. Deze man heeft een maagman ontmoet. Deze maagman heeft deze crave
in Nederlands of in het buitenlanders aan je computer, laat je even, en dit is waarom ik zeg, ga niet op dating site, dames en heren. Want als je het niet op dating site even gaan zoeken, deze man was aan je computer, aan deze Stiermaker Stenbock computer. Weet dat deze Stiermaker Stenbock heeft een son in het buitenland, dat is een Scorpion. Deze schreef man was de boss van deze Stiermaker Stenbock vrouw. Deze man, deze ramman, have connect met deze man en creëer illusion dat deze vrouw is weggelopen van de werk. En deze twee mensen teken deze vrouw uit de haat. Omdat deze vrouw besloten, nee, ik ga je niet helpen. Ik vertrouw je niet. Jij bent niet een goed oprecht persoon. Jij werkt met illusion. Jij werkt met witchcraft. Ik ben niet zo. Ik wil hier, jij niet in mijn leven. Maar deze man voelt zoiets als jij bent... dat je bent beter. Nee, de man is een criminal. En dat is de reden waar deze Stiermaker Stenbock heeft afgestapt van deze man. Wat deze man heeft gedaan, omdat deze man was financially onder dingen. Deze man break in the house van deze vrouw. Nou, jullie tweeling had gewoon met deze vrouw. Jullie zijn goede vrienden en kennis. Jullie had gewoon samen. En deze man recognized dat deze vrouw is nou achtergekomen wat hij en zijn vrouw is in. En deze vrouw staan weg van deze man. Deze vrouw is samen met een vis vooruit gegaan. Samen in een relatie. Deze man voelt zoiets als het is een man dat kan niet nee tekenen. Hij en zijn vrouw was in problemen omdat als je bent 60 jaar ouder. En jij bent niet van op de hoogte hoe je moet je leven. Is niet een jonge vrouw problemen. En deze jonge vrouw heeft gezegd nee. Deze man heeft in de vrouwhuis ingebroken aan de vrouwcomputer, aan jouw computer tweeling. Deze man heeft gezorgd dat deze criminal, vrouw vanuit het buitenland is bij jou terechtgekomen. En deze vrouw wil met jou trouwen en deze vrouw en deze man and collaborate and use deze maakman om jou te manipuleren, tweeling, in je slaaptime. En als je hebt seks met deze vrouw, je hebt seks met de energie van de duivel. Een kind is geboren uit deze relatie. De kind is niet van jullie tweeling. En jullie moeten even gaan kijken. En haal this out of je leven, omdat this is pure negative energy. En this is wat ik zeg tegen jullie. Jullie moeten recognize. Als je slaapt met mensen dragen dingen. Ik ken goede dingen en ik ken slechte dingen. Nou, als je recognize, als je ziet, het is een situatie waar heel veel mensen slapen bloot. Jullie moeten stoppen, omdat wat gebeurt, jij kan niet zien de negative energy in je huis. Sommigen van jullie denken, ik heb geen relatie, ik kan geen relatie krijgen. Stop met bloot slapen. Oké, was je kleden met alzijn. Ga even een douche doen in rooswater, zout, grove zout. Lig in een bad. En na 3 maanden, je vindt een persoon om een relatie te hebben. En de reden is dat jullie dat slapen bloot en je hebt je huis niet geschoon. Omdat jullie weten niet dat als je in een huis kan wonen, moet je huis schoonmaken. Is there negative forces that have seks met jou door de slaaptijd, oké? En heel veel van jullie is niet van op de hoogte. En je denkt, ja, ik heb geen relatie, ja. Omdat, dat is wat gebeurt. Veel mannen die wonen alleen, hebben probleem met een andere vrouw in relatie te komen vanwege dat negative forces in the house. En this is it, dames en heren. Je moet leren. Je kan dingen zien, maar er is unseen dingen dat gebeurt. Oké, en dit is een van het. Maar dit is een manipulator. Deze maakman gebruikt witchcraft. En
heel veel mensen, als je recognize, je gaat naar Dominica Republic, je wordt kapot, omdat daar de mensen gebruiken het. De Haitian, daar ze gebruiken het. Bahamian niet. South American, Colombia, Honduras, dat soort dingen. En je wordt helemaal verliefd en de rest van het. Ja, omdat ze manipuleren je met een witchcraft en dat soort dingen. Snap je? Dus het is een situatie waar, als jullie recognize wat gebeurt. Soms je bent verliefd geraakt op iemand en je denkt, nee, dat kan niet, omdat in het normaal. Vraag jezelf af, want in het normale is niet wat je bent op zoek, oké? Hier is een problematische situatie en ik zie dat deze ram en zijn kreefvrouw hebben een jong kreef in Nederlands gebracht onder de naam van deze stiermaker Stembok. Deze man heeft deze stiermaker Stembok data en informatie van haar en haar kind en gewerkt met de kreefman. Deze kreefman gebruikt the Master of Illusion. Deze kreefman is de Master of Illusion. En deze kreefman heeft some sort of a haat tegen deze jong kind, omdat de kind was in Nederland. De kind, hij vraagt de kind voor de adres. De kind zegt nee, omdat het is een normale dingen. Amerikanen gaat zijn adres niet zo uitgeven aan iemand dat ze niet van, en ze is niet van op de hoogte. En doordat deze man denkt dat, die twee denken dat, of ze hebben iets om te verbergen. Nee, je moet leren over cultuur. Oké? Cultuur is dat, ja, Amerikanen gaat niet zijn adres en informatie zo uitgeven aan mensen, oké? Er is niet dat ze hebben wel geheim of zo, nee. Omdat in Amerika je weet dat je informatie, adres kan worden gestolen, oké? Je moet respect van cultuur en dat soort dingen. Zoals in Nederland, je kan niet even een stap op bij iemand else. Je moet even een afspraak even gaan maken, dat soort dingen. Maar deze man heeft some sort of a age. En waarom is dat deze Ramman was in financial problem. Deze person workt bij zijn bedrijf. Deze vrouw zegt, nee, ik moet niks meer met jullie hebben. Deze person heeft vooruit gegaan met een visperson. En deze person en een visperson. Maar daar is heel veel haat van deze man. Deze man ging hebben leugens over deze vrouw en haar partner verteld. Dat was niet waar. Deze man is een criminal. En de vrouw was van op de hoogte dat deze man en zijn vrouw was niet eerlijk en oprecht. Dus deze vrouw staan weg en ze gaat even vooruit in haar leven. Nou, jullie tweeling had nog steeds bevrienden met deze Ramman. En deze Ramman nou is met deze maakman in de negative witchcraft dingen, omdat dat is wat deze man houdt voor. En dat is wat hij gebruikt om mensen te manipuleren. Deze vrouw was van op de hoogte. En deze vrouw recognize, hey, deze man is niet goed bezig. Ik moet je niet in mijn leven. Door deze man is how I bring deze kreef in jullie tweelingman leven. De kind is niet van jullie tweelingman. Moet je gaan even bekijken, omdat deze jonge kreef, buitenlandse kreef, manipuleert jullie tweelingman door negative energy over jou om te havoc, oké? Is niet, de kind is niet van jou, is voor een Virgo-man. Deze Virgo-man, deze kreef is in een relatie met deze Virgo-man voor jaren. Jaren, dames en heren. Jaren. En jullie zijn de verbruikster en is door deze Ramman. Deze Ramman is achter alles wat jullie tweelingman heeft meegemaakt, is door deze Ramman, omdat deze Ramman was financially niet stable. Nou, de rechter zit om te bekijken hoeveel geld is van u en van een stiermaker of stembokvrouw. Dat is gemanipuleerd en gestolen door deze maakman. Deze maakman is in een heleboel problemen. De rechter recognize dat deze maakman echt werkt met illusion, omdat is een heel lange tijd dat mensen wil deze maakman pakken. Nou, deze maakman wordt gepakt en de rechter nou recognize hoeveel geld deze kreef af aan deze maakman te betalen om deze Scorpion man under control te hebben. Deze kreefman is een illusionary en hij betaalt om
mensen te create illusion en control mensen door illusion. Deze kreefman is zeer sick, is mentally disturbed, oké? Maar een Scorpion wordt succesvol en wordt verbroken omdat de moeder stapt in en gaat deze situatie oplossen door te vertellen wat this is our ex-boss, this is a kreefman. This is a buitenlander kreefman that live in Nederlands. Deze man is van Denemarken of is geboren in Denemarken of whatever. Maar deze man is op zoek naar illusion. Okay, dus je hebt witchcraft, black magic en je hebt illusionary. And this is how I create illusionary problematic situation. En deze man have gewoon a hat towards deze vrouw. Deze vrouw was haar ex-boss. Deze man, deze kreefman, is in deze vrouw huis ingebroken samen met deze ramman. En gebruikt deze ramman om in de vrouw huis te gebruiken om geheim. Niet iedereen heeft geheim, dames en heren. Er zijn sommige mensen dat is open en bloot. En mensen kan dat niet tekenen, omdat mensen dat is open en bloot is gewoon eerlijk en oprecht. Ze hebben niks om te verbergen. Maar deze kreefman is zeer deceptief. En een heleboel mensen gaan nou even achterkomen wie deze kreefman is. Hij is niet echt Nederlands. Hij is geboren in Denemarken of zo, ander East European man. En mensen gaan nou echt achterkomen de collaboration van deze kreefman. Hoe hij gebruikt mastering van illusion en mensen onder control te krijgen. En ik zie nou dat Steenbok en haar partner wordt succesvol verlossen uit deze problematic situation. En jullie tweeling wordt ook verlossen. Dus tweeling oppassen en especially tweeling mannen dat heeft een kreefvrouw. En deze kreefvrouw was gebracht in je leven daar. Jullie tweelingman zijn manipuleerd bij witchcraft, negative forces. There it is. Okay? And this is it. Ik kan het aan jullie vertellen, maar jullie moeten het zien. Okay? Dus jullie tweelingman, deze jong dame dat je hebt ontmoet, heb je ontmoet door jij op relatie site te gaan. En deze man was aan je computer. Deze man en dat kreefman hebben gecollaboreerd door haat en jaloezie over deze vrouw. Haat en jaloezie. Dat deze leeuwman en ramman hebben gecollaboreerd om deze kreef in je leven om te brengen. Ga een DNA aan de kind runnen, is niet je kind. De kind is voor een maakman. Deze maakman en deze jonge dame was in een relatie voor heel lange tijd. Deze maakman heeft gecreëerd door witchcraft en manipulatie dat deze dame krijgt hier om te gaan trouwen. En dit is het, dames en heren. Een tweelingjongen had hetzelfde probleem. Hij heeft me gebeld en ik zeg, je hoeft niet te trouwen, dit is Nederlands, oké? En dames en heren, daar zijn mensen in de kerk, niet iedereen, oké? Mensen gaan naar de kerk omdat ze weten wat ze doet. En ze weten dat zijn hart is niet schoon, oké? Mensen, dat is niet oprecht. En in het leven, die is iedere zondag in de kerk en is omdat ze weet dat zijn hart is niet schoon. Dus, dames en heren, laat niemand jou onder druk zetten om te gaan trouwen. Nederlands is een land, je zijn een samenlevingscontract en is je partner. Oké? En deze ramman is een ramman samen met een Leo. Die gelooft in de witchcraft, de voodoo en de negative shit. Oké? Want ik noem het negatieve dingen. Vanwege door dat. Als je bent opgebracht in een opdeveloping land, heb je geen tijd over dat soort van onzin. Deze zijn bushmensen. Deze zijn mensen die komen van platteland. En al ze doen is dat ze hebben niks anders om te doen. Deze zijn de dingen dat ze geloven in. Nou, deze vrouw, als je kijkt deze vrouw is all about the money. Deze vrouw is all about maken. Een goede leven voor haar en haar kind. Oké. Deze vrouw is heel intelligent.
En deze vrouw creëert een stabiel en iets dat can help humanity. Maar deze man haat deze vrouw vanwege dat deze vrouw is iemand, is ze afstandig? Yes, ze is afstandig. Yes, ze gelooft niet in dit soort van dingen. Oké? En jij kan je opinie over iemand, maar als je gaat even mensen, family en mensen dingen vanwege dat jij hebt een probleem dat iemand heeft nee gezegd, dan jij hebt een probleem, oké? En dat is het. Het is goed om nee tegen je kinderen van jongs af om te leren, omdat dan wordt ze niet zo opkomen dat ze kan niet nee tegen. Want als iemand aan deze man leert om mensen hoeft niet vrienden te zijn met jou, mensen kiezen voor zichzelf, maar deze man denkt dat hij ik wil dit en nee, zo is het niet. En deze vrouw is zoiets als iemand, deze vrouw gaat echt oprecht zeggen, nee, dit gaat niet gebeuren. En als je recognize, de rechter nou gaat even kijken hoeveel geld een maagman even kan manipuleren van jullie tweeling en opgelicht jullie tweeling en een stiermaker stembokvrouw. En ik zie een succesvol moment voor een scorpion, want de scorpion, een young scorpion, mensen gaat even recognize dat de crave is degene dat creëert dus problemen voor een young scorpion en zijn moeder een stiermaker stembok. Mensen recognize dat deze crave man betaalt een master illusionary om iets te doen. En mensen gaan nou recognize. Dus succes. En ik zie dat jullie tweeling een stiermaker stembok en vismensen gaat je helpen om uit deze negatieve situatie uit te komen. En verbreek jou vanuit deze problematische situatie waar mensen hebben trek in komen. Een stembokvrouw gaat je helpen om jou te verbreken. En de kind is niet van jou. Geef de kind naar de moeder en haal de moeder uit je leven. Deze vrouw is zeer deceptief samen. En de kind is niet voor jou, het is voor een maagman. Deze jonge kreefdame heeft altijd een relatie met deze maagman. Deze maagman en deze Ram en deze Leo collaboreren. En die use witchcraft om te manipuleren en krijgt wat ze wil. En krijgt mensen te doen wat ze wil. En ik zie dat een stiermaker of stembok zegt, luister nou, voor mij, this shit werkt niet. Dus je kan alle je dingen doen, maar je laat los van mijn kennis. En ik zie dat zodra krijgen jullie tweeling out of een problematische situatie. Omdat een heleboel van jullie is niet van op de hoogte. Niet alles wat je kan zien, heb je een uitleg hiervoor. En tweelingen, er zijn mensen, een groep mensen on this planet dat geloven alleen in dit soort van dingen, oké? En dit is zeer negatief, want je moet snappen de verschil tussen de dood en de leven. Je mag geen relatie of seks met dode mensen hebben, oké? En een heleboel van jullie recognize dat als je bent in een relatie met iemand die slaapt rond met anderen, je gaat even recognize dat je leven wordt verbreken als je bent met deze mensen. Het is goed, dames en heren, stop slapen in je bloed. Het is niet goed. Omdat, dat is waarom sommige van jullie hebben geen relatie. Oké, en om te verbreken dus, je moet even een zoutbad gaan nemen, weet je. Je hebt verschillende soorten van zoutbad gaan nemen. Dat kan je helpen om dat negatieve dingen van jou af. En dan ga je zien, je gaat echt een relatie krijgen. Heel veel mensen snappen niet dat er is duality. Oké, duality heeft mee te doen met dimensie. Oké, waar denk je dat dode geest? Dat loopt rond de aarde. Waar gaat ze? Oké, dat is de vraag. Namaste.